Hello guys. Bakit? Ay, mali pala ang natuklok ko is. Hello guys. Nandito na tayo ngayon. Malapit na sa gasoline station. Papunta tayo doon. Magtangki. Kanina, imbis na i-post ko na out. Uy. Tingnan natin ngayon. Oh, nasa bridge tayo guys. Pero ang tubig hindi pa nag-freezing kasi ano tayo ngayon? Anong degrees, Julie? 1 degree ngayon. Malamig yung 1 degree. O, tingnan natin guys. Mali pala ako pagkatuslok. O, sige, babay muna tayo. Maya na. O. Uy, bakit puti? Bakit puti ito guys? Anong nangyari? Ay, hindi. Nasayop. Nandito tayo sa Sluice pangalan dito guys. Magtataas yung bridge pag dadaan yung barko. May papuntang barko ba? May barko. Tingnan natin guys. Tingnan nyo. May barko ba? Di ba Sunday ngayon? Pag Sunday, walang barko. Akala ko barko yun, di pala. Malapit na tayo, mag-post muna tayo. Hello guys, tingnan nyo dahil guys. Dumaan tayo sa kanal. Kanal yung pangalan dyan guys, kanal. Kanal kasi ginawa. Hindi yan suba sa atin guys. Kasi yan, ginawa yan para may daluyan ang tubig dito. Kasi maraming tubig dito guys, so ginawa nilang transportation ang tubig. Diyan dadaan yung mga barko na mag-transport ng mga balas, mga semento, diyan sila dadaan. Okay, pahinga muna tayo, pahinga. Hello guys, malapit na tayo sa gasoline station. Ito ang driver natin, maganda, si Julie. Nag-driving lesson kami ngayon para preparation for her examen sa April 5. Siguro one time lang ito mag-examine. Perfect na. Kasi palagi kaming nag-practice. Nandun na. Dito kami special kami dito magpunta magtubil kasi mura lang. 159. Okay. After with the auto. Okay, good. So, pause muna tayo. Hello guys, nandito na kami sa gasoline station. At si Julie magtubil si Julie doon. Bayad muna bago tangke. Ang lamig sa labas guys, ang lamig. Ang lamig dito sa labas. Hello guys, si Julie magbayad muna guys. Bayad muna si Julie kasi hindi magtangki dito pag hindi magbayad. Okay. Ngayon si Julie magtangki na guys. Tapos na siyang magbayad at magtangki na siya kasi mura lang dito. Okay. Andito lang ako sa loob guys kasi ang lamig. Si Julie. Guwapa kayo akong student guys. Concentrate siya. Ang lamig sa labas. Dito lang ako sa loob guys kasi ang lamig. Tingnan natin ilan na ba. Hindi maklaro. 1.59 €1.59 ang per liter guys. Vol. Busy dito guys. Sunday ngayon, walang open ang gasoline station. Kaya card ang ibayad. Pwede tayo magbayad ng cash pero sa weekdays. Ngayon Sunday kasi, magbayad tayo ng card. May nagtangki din sa kabila. Nandito doon si Julie.
Hindi pa pinuno pa ni Julie kasi mahirap pagpunuin, dahan-dahan lang magtangke kasi siya magsuka ang gasolina pag paspasin. Kailangan hanggang bibig yung gasolina bago mag-stop si Julie kasi magsuka ang gasolina guys, tapos hanggang bibig ang tangke ni Julie para tagal na naman siya magtangke ulit kasi ang layo dito, mura-mura dito medyo. Hello guys, oh. Ano na siya guys, tingnan 51 na, hindi pa napuno. 32 liters, 51 euro. Hindi pa napuno si Julie. Hinay-hinay lang. Almost full guys. Pero kalahati yung tangki bago siya nagtangki. 53 euro. Bye na. Busy dito guys kasi mura lang. Mura ang okay. Tot 55. Tot 55. Tot 55 en dan stoppen. Ang tagal mapuno guys kasi dinadahan-dahan na Julie kasi magsuka guys, magsuka ang mag-overflow ang gasolina. Tapos na si Julie. Sinarado na niya. Okay, hogase. Dolce papel daw. Hello, Parker. UGSM? Yeah. Thanks. Gache photos maka. Si Julie naka 56 ya. Okay. Dito. Alis na kami. Papasok na si Julie, ang maganda kong student. Pasok na siya. Tapos aalis na kami. Okay. Pause muna. Alis na kami guys. Naka-seatbelt na si driver. Uy, mag-lotion pa pala. Mag-lotion pa siya kasi baho yung diesel, mabaho. Okay. Yes. Welke nu? Die is nieuw. Ik mag vrede pakken. Die maak ik wel. Oké, dank u. Staan. Ja? Misschien wat je uw gsm. Nee. Anders de boven. Thanks. Ja.
echt wel man. Ja, dat is niet erg. Ik heb die uit. Oké. Pauze, pauze. Die van boven, ik bleef maar traag rijden. Hmm. Ja, volg maar. Je kan ook niet, als je heel goed kan rijden, je mag daar inhalen. Boom, boom. Als je goed kan rijden. Maar na 1 jaar denk ik. Je kan heel goed met je ritme. Oh. Ben je van de broek geweest? Welke plek? Daar? De houten broek? Zijn we geweest? Nee? Jawel, van daar uit naar hier en dan zit we hier. Misschien wel. Nee, niet de broek, niet de houten broek. Dat is die gewoon de. We zijn niet de houten broek. 1 keer gaan we daar langs. Ga je die weg, Julie? Ja, ik denk wel. Je hebt 2. Is dat een action die? Ja, Die 2. die is wel Die uitgang. Kan je nou goed met helling? Ik heb slechte schoenen aan. Oei! Die zijn te groot. Huh? Maar ik zal het proberen. Proberen. Waarom? Je gaat toch rijden? Ja, ik was even vergeten dat ik slechte schoenen aan had. Is dat van de werk? Waarom slecht? Nee, niet van werk, maar die zijn veel te groot. Dat is bijna maat 40. Bijna 40. Ja, 39. Wat heb je besteld van Alex? 39? ja. Mm. Mag je die inhalen? Ja. Je hebt 2 lijnen. Maar wat 1 lijn. Slapen. Maar ik ben iets later opgestaan, 10 uur. Ja? Ja, ik hou van. Ja, ik was laat geslapen gisteravond. Ik was opgestaan en daarna nog melk gedronken. 1 uur. Voor het slapen. Ja, ik kan niet slapen. Ik was melk gedronken en daarna was.
Maar soms gelok, soms lok niet. Ja. Heb je geparkeerd? Oefenen met parkering parallel? Ja. Ja, moet oefenen hè. Omdat, soms lokken, soms niet. Je moet perfect. Ja. Je moet perfect zijn hè. Ja, ik had er nog op geoefend vorige maandag. Maar toen lukte het wel. Ja, elke keer. En dat soms. En nu? Maar dan, ik ga die perfect maken. Die parkeren moet je daar. Keren is gemakkelijk, hè. Je kan heel goed hè. Ja. Parkeren met dingen, met zo. Maar dat is normaal heel gemakkelijk parkeren die tussen twee auto's, maar altijd oefenen. April is nog lang. Goed, dat heb je de gedacht voor afspraak te maken. Ja. Ik wou dat normaal al in december doen, maar ik was nog wachten. Ja, nu is geen vrije tijd van de rijschool. Nee. Maar je hebt goed geoefend op die tijd, dus één keer is goed. Eén keer examen is goed. Als je bijna aan de dingen dat je naar links, moet je eerst tweede, niet daar stoppen en tweede. Dat is alleen als je heel goed kan rijden. Hè? Als je bijna daar en jij, Dus hier al in tweede zetten. ja, tweede. Je bent klaar op, kom maar. Oh, je bent zo ver. Dat is een scherpe. Normaal moet je remmen, hè? Ja, ik had een beetje geremd. Weet je, maar dat is heel scherp bocht. Gammen zijn wel Huh? vettig. Ah, water doen. Nu? Het is omdat ding is koud. Is het te koud buiten daarom. Ja, oké. Goed zo. Kan heel goed. Ja. Kan heel goed. Ja, ja. Kan heel goed. Veel mensen handen op. Dat zijn oude mensen. Hala. Nag-ano pala ito? Akala ko na post. Uy, tingnan natin guys. Tingnan natin kung perfect. Bumalik kami dito guys. Bumalik kami dito sa Tungason guys. Pero hindi naman masyado Tungason yan. Pero dyan kasi ang problema ni Julie. Bumalik tayo doon. O, tingnan ko. Hindi na ako magsabi. Ano ko lang. Observe lang tayo kung gaano kagaling na si Julie. But that is not so healing, huh? Er is some plots in Genk. Vandaar naar hier. Er is dingen daar. Grote weg. Ja, op de grote weg. Oh, ito may sasakyan. Dito may... Okay. Tingnan natin guys. Hello si Julie. Uy, good so Julie. Good so. Oh, stop. Hindi ko pala napatay yun. Oh my goodness. May mga sasakyan pa. Hindi siguro kami magtagal kasi ang galing ni Julie. Galing na ni Julie ngayon. Tapos
Doon tayo sa mga maliliit na daan, guys. Oh, Nadewit. Okay. Good. Wait, Stop mo. misschien komt het nog wel. Nade. Nuk road. Laat maar. Nade. Okay. Okay, good. So, Rex. Hier rechts. Galing na si Julie. Pwede na. I think we can opnieuw in Maart. In Maart, je kan heel goed. In maart wat. In Maart, we gaan opnieuw oefenen in Maart. Dan pas. Je kan heel goed, hè? Maart, april is nog iets langer. We kunnen nog daar oefenen. Februari. Maar nu, ja, februari niet meer. Maar je mag naar ons komen. Oké. Je kan nu heel goed. Perfect. Maar met kleine wegen kijken. Kleine wegske. Dadelijk gaan we naar links. Deze. Okay. Galing na niya. Galing na si Julie. Galing na. O, tingnan mo, may bata ah. O, plata. Naar links. Ik stoppen. Ja, stop maar. Gewoon pinker. Police? My gosh. Unsa man eh? Kisa may una ron. Yeah. Hey, mo. Nee, deze, ja. The police heeft jou getest. Normaal dit is voor u, hè. Dit is een grote weg, hè. En die heeft ook voorrang rechts. Die weet niet meer. En de politie weet ook niet. Ah, maar die blauwe auto die liet die door omdat het De politie zegt zo, ja, hè. want ja, maar En die zegt zo. En de politie zegt zo. De politie moet kijken. De politie. Good so, Jolie. Okay, heel good. Julie kan heel goed, nee. Perfect, Jolie. Dadelijk gaan we naar links, denk ik. Yep. Zo een beetje. Kijk, een beetje remmen. Oké. Galing na ni Julie. Oh. Ngayon guys, mag-parking si Julie. Parallel parking. Yep, niet even zo wel. Oké. ja, dat is geen spiegel. Oké, geen spiegel. Oh, parking Julie. Oei. Die moet nog niet. Nee, nog niet? Oké. Yep. Kom. Good so, perfect. Je moet weten wanneer ga je terugdraaien, hè, voor naar hier, hè. Is good, heel perfect. Ja. Perfect parking, Julie. Oké, kom, we gaan uit. Ik ga voor een jas uit doen. Ah, warm. Je kan gewoon hier. Nee, maar dat is vervelend om met jas te gaan. Okay. Hello guys, nandito na kami sa rotonda. Sa, anong tawag dito? Ring. Sa ring ng Berry. Ja. Goed zo. Je weet nu, omdat die traag rijdt, je weet nu hoe dat moet. Gaan we daar parkeren binnen? Hier? Is Hier ook binnen. te parkeren daar. Huh? Is ook goed om daar te gaan. Ja. En links. Waar is dat? Daar. Ja. Daar. Parking kami dito guys. Mag-parking. Dito. Stilletjes. Niet hard. In klein dingen, in klein plaats, klein wegs, kan je
niet hard rijden. Anders gaat jij de Botsen. palletje, de pal. Oké, wacht. Mahaligi. Ja, oké. Volgende keer. Zoveel parking hier. Oké, hier binnen. Dat is klein. Kijk daar, hè? Ja. Wat? Ja. Je bent zo ver. Ah, wacht, ga ik inparkeren zelfs. Je gaat 1 keer En achteruit. die? Nee, naar achter. 1 keer naar hier en dan terug en dan naar hier. Beetje naar voren. Ja. En dan naar achteruit. Een beetje naar daar. Maar wacht, moet ik, Beetje achteruit. wacht, moet ik inparkeren? Naar achter. Daar Naar hier. Beetje naar daar. Beetje naar daar. Yep. En dan naar daar. Ik kan nog niet. Nee, nog niet, hè. Beetje naar daar. Maar naar achter in Naar achter. Naar achter. Kijk, u kon je daar tussen de 2 auto's. Ja? Oei. U kon kijken, naar de spiegel kijken. Normaal 2 draai. Oké. Goed dat je daar bij de exam, bij de auto van de school heb je zo ook Ja. achteruit spiegel. Is niet hard. Oké, we gaan uit. Ja. Oké. Maar we kunnen niet naar daar, hè? Oké, beetje Het is niet voor. terug daaruit. Nee, we kunnen daar niet. Beetje vooruit en achteruit. Nee, we kan een beetje verder. Dan kun je hier terug. Je kan terug naar hier. Nu naar achter gaan. Ja, nu achter. En draaien. Beetje ver. Je bent zo kort erbij. Naar achter, nog achter. Dat heb je genoeg plaats. Oké. Terug draaien, dan ben je in het midden. Terugdraaien. Ja, dat ben je in het midden. Dan stop. Oké. Je moet proberen dat je aan het midden kan het teruggaan. Dat is heel gemakkelijk voor op de straat terug. Omdat het is het is heel eng om terug te draaien. Hè? Normaal, je kan niet naar daar. Hè? Daarom moet je proberen dat je in het midden van van de weg. Moet niet terug naar daar waar je geparkeerd hebt. Oké, nu naar links. Right. Gaan we terug? Terug naar? Parkeren? Ik ga maar terug. Nee, Ja? hij is bang. Nee, kom. Right. Stop, kijken, links, rechts. Oh, links, alleen rechts. En er is de auto. Oké. Dat moet je nog oefenen. Die soort parkeren. Hè? Ik kan heel goed met parallel, maar die is moeilijk. Hè? Als je zo van daaruit en je naar hier komt parkeren. Als je uit probeer naar daar. En daarna als je terug probeer je kont naar het midden van de straat, kan je gemakkelijk naar. Alleen maar 2 keer draaien. Probeer maar. Hè? En als er 1, tweede kont op het midden en daarna zo. Niet zoveel zo. Hè? Punta tayo sa stoplight, guys. Okay. Pag galing doon, nahirapan din kami magpunta sa kaliwa doon. Door. Ja, voorrang. Ja. Maar ik dacht even dat die ging doorrijden. Daar moet je opletten. Is goed, dat is goed, jullie. Dadelijk rechts.
juffrouw toen. Die kwam altijd bij ons. Live van school. Die helpt Mariala. Bijles. Een bijles. Daar is naar Camp Clester, hè? Op, nou, goed zo. Oh, magtuyok kami guys, magtuyok. Okay. Ik kon op de opening. Knock, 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 knock. Maar dan ga ik het de bocht terug doen. Knock. Oh ja? Oké, stop. Oh, daar is wat deur. Oh, good. So, okay, door. Oh, dito tayo guys. Ito mahirap ito kasi busy itong daan na ito. Oh, tingnan natin si Julie. Yep. Okay. Oh, wala. Klaar? Okay. Okay, galing, galing. Kasi hindi busy ang daan. Minsan busy ito. Sunday kasi ngayon, pero minsan pag weekdays, busy itong daan na ito. Ang hirap, daming sasakyan. Dalik na links. Okay, green na green. Okay, wow, galing ni Julie. Oh, wow. Wow, congratulations. Galing naman ni Julie, oh. Galing na si Julie, pwede na mag-examine pero ang schedule niya sa April 5 pa, pero galing na niya. Pwede na to, one time examine pero matagal pa man yung examine niya kasi yung school niya ang free sa April 5 pa, so okay na siya. Dali kan winner dar Ate Christie. Okay, good so. In midden, blijvend midden. Ja, en dadelijk pinker naar. Ja, good so. Okay. We gaan door op de rotonda. We gaan naar Rebel. Oh my God! Heb je niet gezien? Nee. Diyan ang bahay ni Ate Christie. Daan lang po kami, Ate Christie. Yan, yung mataas na bayan. Doon nakatira si Ate Christie. Daan lang po tayo. Gisante. Yun, door tot of the rotonda. Hello, nasa rotonda tayo. Papunta tayong kanan, guys. Gandor, ha? Gandor. Ang examen center, guys, nandoon. Pero hindi kami pupuntahan sa examen center. Kasi doon kami papunta sa ibang daanan ng examen, guys. Straight lang kami, straight. Mga pabrika, guys. Mga pabrika. Oh, Repal na kami, guys. At to guys, daanan din ito sa examen ni Julie. Pero hindi naman ito mahirap. Kung dito si Julie ma-assign ay ang perfect na. Kung dito si Julie ma-assign. Here is balik tayo sa Bri, guys. Balik naman tayo sa ruta, guys. Nandito tayo sa rotonda pero sa kabila tayo baliktad tayo, baliktad. Okay. Na links. Okay, andar na Rex. Okay, balik tayo, guys. Balik sa daan. Dicht naar rechts? Okay. Ik heb niks Rex gedaan. Okay, that's good.
als de examinator niks zeggen, gewoon door. Nee, ben je eigen doen. Als hij niks zegt, rek door. Dat is niet erg. Nasa likod yung examen sentrum, guys. Dito na sa harapan tayo. Opletten. Als je wacht tot de examinator zegt links of rechts. Maar als niks gezegd, gewoon door. Eh? Je moet niet zeggen naar links, maar je was naar rechts gegaan. Dan moet jij op je hoofd gaan doen. Dat moet je doen. Nu door. Ang examen, guys, nandoon sa likod. Nasa likod ang examen, guys. Doon yung examen center, guys. Dar. Liit lang siya, guys. Ang liit. Liit lang niya. Dalig na links. O, tingnan nyo, guys. Ay, may chapel dyan. May chapel dyan. Maganda. Ang liit lang. May mga angle, guys. Angle. O, tapos, angle. O, dyan, chapel din. Chapel, dalig na links. Ninok ni. Is the restaurant. Ja, ik dacht chapel. Restaurant pala. Dalig na links. Hari stop, ha? Okay. Good, so that is. Dat moet je altijd doen. Dat is allemaal hetzelfde. Hetzelfde theorie. Om te vertrekken. Dito na naman tayo, guys, sa stoplight. Diretso tayo, diretso. Parang yellow, guys, pero red yan, guys, red. Parang siyang yellow. Okay, green. Green. Okay. Kaya tingnan. Ito maliit na daan. Tingnan mo. Dalig na links dahil. Tingnan mo kalsada nila, guys, parang special. Adar. Na links na like. Galing na ni Julie. Magaling. Magaling na si Julie. Okay. Ang galing. Ang galing na ni Julie. Ang galing na ni Julie. Daar. Hier zijn we. Yes. Balik sa Groteweg tayo. Balik na Rex. Rex. Begint te sneeuwen. Begin? Ja. Normaal dagat pas morgen sneeuwen. Nasa highway tayo, guys. Hier is nog 70. Dadelijk naar rechts en dan naar links, denk ik. Links. Rechts en dan naar links. Daar is dan weg naar daar, denk ik. Nee.
there's a weg here. Ada. Okay. Uy. There is McDonald. Doon McDonald, guys. Nandoon ang McDonald, pero hindi kami papunta sa McDonald. Kasi hindi kami kakain ng McDonald. Ayaw namin McDonald, guys. Dalig na links. Here, up. Hier? Ja. Oh. Okay. Okay, op 2. Okay. Mga daming mga nag-hike, guys. Lalo na pag winter. We're gonna big. Good so. Ang galing na ni Julie. Galing na ni Julie. Pwede na mag-examine. Perfect na. Oh, Rectoria. Okay, waktu. Ang galing na ni Julie. Nagtawag si Ate Christy. Dili na ko tubagon. Kay si Ate Christy. Dili ko kabalo. Si Ate Christy na nawag. Wag muna Ate Christy nag ano kasi ako, nag-video kasi ako. Okay. Oh, punta kami sa lugar na maganda. Dead ang kanal. Doon kami pupunta. Ang galing na ni Julie. Wat je bent nu goed op straat in de minder snelheid kun je heel goed. En wat je moet oefenen is parkeren. Het pakken, ja. Parkeren tussen 2 auto's. Dadelijk naar links. Punta kami sa mahiwagang lugar, guys. Mahiwagang lugar. Yung kanal na dead. Bakit tini-dead nila yung kanal? Oh, dalik door. Punta kami sa mahiwagang. Na Rex, ando na links. Stelicus. Ando na links. Good so. Okay. Dalik mo chinit na Rex ma door. Yes. Daar. Yeah. Pupunta kami sa mahiwagang lugar, guys. Mahiwagang kanal. Bakit pinatay nila, guys? Mahiwagang kanal. Pinapatay nila yung kanal. Tingnan natin. Ito, guys, hinahanap talaga namin ang ano, guys, yung putol na kanal. Hindi namin nakita. Mali pala yun, mali yung napuntahan namin. Hinahanap namin, guys. Iwan ko lang ito. Die komt naar de kanaal in de andere kant, Ja? denk ik. Naar de brug. De andere kant. Misschien, hè. Ik kan kijken. Links. Hier is klein weg. Hier. Ja, Is het terug. hetzelfde, We ja? zijn terug. Ja, my goodness. Kom, sige lang. Dadelijk naar rechts. We gaan naar rechts. Naar rechts? De Magni. Ja, waarom is die naar daar gegaan? Ik ga dadelijk naar rechts. We gaan kijken. Rechts. Misschien die woont daar. Die is het, denk ik. Deze. De brug. De potol na kanaal. Yes.
Ito guys, ito ang hinahanap namin guys. Oh. Ito pinadaan nila sa ilalim. Tingnan nyo guys, oh. Uy, may mga pots, oh. Oh, yada. Hala, nag-ice guys. Na-ice ang ibabaw. Kijk Julie, dit is mijn broer. Na-ice yung ibabaw guys, oh. Ice yan guys. Na-ice. Dito lang kasi nag-ano dito, nagbula-bula dyan. Dito lang ang hindi nag-ice. Doon nag-ice pero hindi yan matigas yan guys. Hindi matigas. Kasi hindi nag-irog. Ano ba binisaya tinagalog ng nag-irog? Nag-ice yan dyan. Ito ang tinatawag namin na patay guys. Dito siya nag-end pero nilagyan nila ng butas papunta sa ilalim, papunta doon. Pinapunta nila dito ang ano guys, yung kanal. Ang lapad yung kanal nila guys, oh. Lapad. Tingnan nyo guys. Pinagyan nila ng daan sa ilalim para makapunta dito. Pero normal, sabi nila dead canal. So, doon sa kabila nag-ice din guys. Nasa ibabaw yung pato guys. Nag-ice din doon. Oh. Kasi walang flowing ba? Walang flowing dito. O tingnan natin guys. Hindi namin nakita ito ni Marila noon. Parang maliit na liit. O tingnan nyo guys. O nandun sa ibabaw yung pato guys. Yung baby una sa ibabaw. Kasi nag-ice. Nag-ice siya guys. Okay. Nakita na natin na doon si Julie. O doon ice na ice doon. Kasi ang lamig guys. Ang lamig. Kasi hindi nag-flow yung water. Dito lang medyo siya nag-flow. Kasi nagpunta doon sa ilalim yung tubig. Pero doon sa unahan, ice yun siya. Nasa ibabaw yung mga pato, oh. Tsaka yung ibon. Okay. Punta na tayo sa auto, guys. Balik na tayo, guys. Tingnan natin kung saan ang daan na street papunta dito. Kasi hinanap-hanap talaga namin itong daan na ito. Hindi namin makikita. Ngayon lang. Nag-discover kami guys, nag-discover ng daan. Kasi kami si Mariela noon, alam namin. Ngayon tingnan natin. Given door. Adar. Oh, dito na kami guys. What? Ik had wel, maar wat in de vorige keer waren. Waarom Dus dat was konden wij wel- niet... Dat was wel rechts. Ja, Ja, we zijn rechts, maar we hebben die niet gevonden, hè? ik weet het niet. We zijn naar daar, maar fout. We zijn naar hier, maar ik weet het niet. We zijn gewoon, misschien naar rechts gegaan. Ja, dat kan wel. We gaan opnieuw zien de volgende keer. Okay, nabalik na kami dito guys. Nakahanap talaga namin guys ang hinahanap namin. Yung putol na kanal na napakaganda. Napakagandang kanal. Oh, yamot. Ah, okay. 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 Yeah. Galing na ni Julie. Ang ano na lang ni Julie yung pag-parking ng dalawang auto. Ep. Camera guys. Saan yung camera? Nawala na. Focus. Okay. Okay. Dalik ita maka andana den arstita var vecka. Jag hade det. Allah ik heb de rebekes niet. Maar dat gaat snel. De rebekes maken. Allah. Oh ja, there's can open. There's can open that thing.
Pero daan muna kami sa isa pang mahirap na daan. Okay. Good so. Good kikake. Okay. Op de rotonda naar rechts. Via Loze dan. Ja, we gaan niet naar Losa, maar we gaan naar Delhaize. Nasa rotonda tayo guys. Okay. Uy! Oei. Nee, sorry. Er is auto. The auto of the... I have died. Er is auto of the rotonda. Dat was niet hard gereden. Die balkons. Pauwi na kami guys, pero dumaan pa rin kami sa masikip na daan. Okay. Yup. Ang dami snow dito. Dito tayo guys. Sa munisipyo. Ano pala ito? Library guys. Library. Ito sa mga mahirap na daan po. Dadaan kay. Kasi ano ito guys. Practice ni Jolie. Ga ik toch? Ja. Dito tayo sa chapel guys. Gijs? Rex. Ja. Ja. Punta kami sa mahirap na daan guys. Mga mahirap na daan. Okay. Of we gonna dar of the healing. Mo healing lang tanar bova. Hier na Rex. Hier na Rex en we gaan naar boven. Terug naar hier. Hier naar links. Hier. Gijs? Rex, links. Ja, ik zeg Gijs. Oh my goodness. Nu? Gewoon door. Ah, door. Daar gaan wij naar omhoog. Kijk hoe moeilijk dat is. Mahirap ito na daan guys. Lalo na pag summer. Balik kami naar boven. Naar Rex. Hier heeft Mariella achteruit die rijden naar boven. Heel goed. Hier gaan we naar Rex naar boven. Oei. En pinker. Er stoppen hè. Beetje naar hier. Beetje naar hier. En zo. Oké. Op, achteruit. Beetje naar daar. Op, ja, achteruit. En dan beetje naar hier, beetje naar daar. Beetje naar daar, zo. Ik kan mijlig achteruit. Zet je. Ja, oké. Oké. Beetje naar daar en daar. Ja. Oké. Mariella was hier achteruit naar boven. Hè. Zo naar achter dan? Ja. Ah. Ik kan heel goed achteruit rijden. En geen andere auto's gekomen? Huh? Andere auto's gekomen? Wat? Geen. Ja, de andere auto moet wachten. Hè.
Stelliges. Yep. Hier naar rechts. Naar rechts. Voorzichtig. Niet hard rijden. Anders gaat je daar. Als te hard, hè. En Want mais. daar moet je heel goed. Hier Stelliges. Eerste. Anders spring je naar de veld. Uuwi na kami guys. Yuppie, Julie, good gidan. Yay. Uwi na kami sa bahay at nagluto ng pagkain at kakain na kami. Anong recipe for today? Minodong gosok. Minodong grapes. A recipe for today. Yep, good. So, uy, nag-snow na guys. Uy, makakita kayo ng snow dito. Uy, nag-umpisa na mag-snow. Alert. Akala ko bukas pa mag-snow. Dito, tingnan mo dito, Julie, the blind. Yep. Okay, yep. Okay. Oh, good so, Julie. O, tingnan nyo guys, nag-snow na. Umpisa na mag-snow. Hallo, strax ha, opletten op de weg. De vorige keer was het sneeuw, dus eerste sneeuw vorige keer. En geen zout op de weg, ja? Nee. Hoeveel ben je aan het rijden? 50? Ja, zoiets, denk ik. Maar dat is misschien niet zo hard gesneeuwd. Oké. Nag-snow na pero hindi pa basa na snow guys, basa.